zaterdag op rij herdenkt Zeeland de Slag om de Schelde. En na de verovering van de Zeeuws-Vlaamse kant van de Westerschelde landden in 1944 hier de geallieerden op het strand van Baarland, maar ook in Vlissingen en Westkapelle. Ze kwamen met groot geschut, waaronder buffalo's. En één zo'n buffalo is 70 jaar na dato weer terug in Baarland. Wij werden 's morgens om 3 uur wakker gemaakt door het geschut. Dus we zijn het bed uitgegaan. En wij wonen in Oudelanden, dat is 3 kilometer hier vandaan. Dus toen zijn we verder gekomen. Toen kwamen we hier over de dijk, kwamen we de Schotten tegen. Dat waren de eerste die hier geland waren. Nou ja, toch, verder ja, die zijn toen verder getrokken. En wij zijn hier wat rond blijven hangen en ook weer teruggegaan natuurlijk. Want van Baarland zijn alle mensen geëvacueerd naar Zeeuws-Vlaanderen. Maar dat zag mijn vader helemaal niet zitten. Heel het dorp dat zat hier aan de zeedijk. En daar zat een spanning te wachten totdat we wisten niet wat er ging gebeuren. Totdat we in die buffalo's stappen en overvaren naar de andere kant. En alles achterlieten. Dat was niet gering. Voelde u zich veilig toen u werd overgebracht met zo'n buffalo? Ik voelde me veilig. Want ja, je bent jong. Ik was 17 toen, dus dan kan alles. Hoe is het om dan nu hier weer zo'n buffalo terug te zien? Ja, dat is zeker dat is, ja, jaren geleden dat ik zo'n ding gezien heb. En dat roept toch wel herinneringen op, zo'n buffalo. Ik ben blij dat hij er staat. De Slag om de Schelde, de herdenking daarvan, wat betekent dat voor u? Nou ja, ik vind wel een mooi moment, toch? Zonder de Slag om de Schelde hadden we nu niet in vrijheid geleefd. Hoe moet je dat nou vertellen? Het hoort erbij. Het is iets mag je nooit meer vergeten ook. Dat is iets heel ernstigs geweest. Toen. Het is leuk om even mee te doen, maar dan zie je toch dat ons werk binnen het Korps Commandotroep echt gewoon topsport is. Want toen ik aan de kant was, dat was maar een stukje, maar ik moest toch even bij adem komen. En dan heb je nu nog niet eens real life vuur tegen je, kun je nagaan als het echt zo is. Dus diep respect voor die mannen die 70 jaar geleden geland zijn. Ik vind het zelf heel erg belangrijk. Als je ook kijkt en ook de opkomst die we vandaag hebben gezien, misschien dat het weer ook een beetje meespeelt, laten we eerlijk zijn. Maar ik denk dat dit soort zaken wel ontzettend belangrijk zijn. Want als we niet leren van de geschiedenis, dan doen we dit over een paar jaar weer. En ik denk dat we dan herdenken moet blijven. En dat is iets wat we ook onze kinderen moeten meegeven. Kleine jongens worden nooit groot, hè? Nee. Ja, het is echt allemaal prachtig. Allemaal keurig opgeknapt en onderhouden. Ook de enthousiasme van de mannen. Het is echt schitterend om te zien. Dit is materiaal op een gegeven moment van 70 jaar geleden. En ja, het is het originele spul van vroeger, dus dat is juist, maakt het extra leuk.